De ontmoeting. Kort verhaal van Pater Ton Pieters, gewoon dichter, archeoloog, etnoloog, filosoof enzovoort. In de jaren 80 schreef ik korte verhalen. Dat is een van die verhaaltjes die ik wil voor u lezen. Keizer Karel. Bij keizer Karel de Grote weten veel dat er strenge wetten uitvaardigde. Hij wees adel op zijn plichten en verwees de kinderen naar de schoolbanken. In Aken mocht hij zich als heilige vereerd worden, ondanks het feit dat hij zich, net als koning David en Salomon, talrijke persoonlijke vrijheden veroorloofde. In Maastricht stond lange tijd een standbeeld in de Sint-Savaarskerk. En net zoals alle goedgelovigen bleef er op de achtergrond, vlak voor de trap, in de ingang naar de keizerszaal. Staten stond er door. Maar de hand beveegde de letter S weg van het woord Sanctus, dat voor zijn naam stond. De reden daarvan was dat men twijfelde aan de juiste vorm waarin de keizer zijn taak vervulde in het heilige Romeinse Rijk. Een kopie van de biograaf Alcinous lezen weer dat hij er 10.000 Saksen leed onthoofde, de kop eraf, tot hij zich niet wilde laten bekeren. Maar volgens mij de geschiedenisleraar professor A.A. Olierook ging het hij echter om een grote vergissing. In het origineel moet volgens hem hebben gestaande Dissum milia Saxoni delocatis sant. Dat wil zeggen dat er 10.000 Saksen overgeheveld worden naar de christelijke gebieden. En namen zoals Saxenheim doen er zo nog aan denken. Maar een slaperige klerk en kopiërs schreef in plaats van delocati het woord decolatiscent. En dat wil zeggen onthoofde, de koppen eraf. Aardsvijanden van de keizer waren de Vikings. Die zijn rijk via de strand naar rivieren aan alle kanten plunderden. Men beide in die dag het Libera als dominee van de verschrikkelijke zee- en landschap af te zien. Thans zoeken nog in Nederland maar sporen van die Noorse kriegers. Volgens gegevens staat in de Onze Lieve Vrouwenkerk in Maastricht, of wordt daar liever gezegd bewaard, een vikinghoorn uit de 8e eeuw. Andere vijanden van de keizer waren de vier heemskinderen, die gezeten op het paard Bijaard het leven van de keizer knap lastig maakten. Het waren Ritsaard, Adelaard en Reinoud, de zoons van Aymon van Dardenne. De legende zei dat de keizer het paard wilde doeien, maar stoet, vuur en water kon ze de reuzenpaard niet kapot krijgen door beschadigen. Vlak bij de Sint-Savaarskerk, op de Groetegracht nummer 48, vindt men een oude gevelsteen met de vier heemskinderen op het paard. 4 verheffen ze een zwaarde als een uitdaging om de groete, zogenaamde keizer. Maar dat trouwens in Maastricht niet volop met de Luxemburgse buren. In de graaf wonen die ruimte van tussen huisjes. Het zwijn van de Ardennen. De schedel was aan een veugelag en steken op welke wijze hij het leven gelaten had. Trouwens onder rust gezag, de Maastrichtse beulen waren diks, geen knip voor de neus weerd. Staatschronieken vermelden dat de beul diks
herhaalde keren moest toeslaan voordat de kop eraf viel. Dit het goed eigen is voor het toekijkend publiek, de burgerij. Het leek meer op een slachterij dan op een publieke terechtstelling. Nu weer een streek op het Keizer Karelplein naar zijn beeld zoek, kijkt de koos op zijn kop. Vroeger stond hij een Christusbeeld met uitgespreide armen. Nu staat al de heilige Sint-Savoort boven een bron. Esmen, in onze stad, op die wijze voortgaat met het plaatsen van standbeelden. Ja, dan komt het mooi via de Meijert en de Heksenhoek terecht en Hendrik van Veldken op de Ezelmarkt. Ondertekend Tom Pieters.